Dat weet ik echt niet. Maar ja, dit is Sietse en ik ben wat de Sjoerd. Oh, Sjoerd, ja, de nekste. Ja, wij zijn even op Dokkum open, hè? Ja, natuurlijk. En het is mooi. Prachtig. Wat is maar praten, vrienden? Daarom mag je altijd zelf weer doen. Een hele demonstratieve. Wij Steven Piel, maar wij rennen over voor. Lekker nokkenbjensje! Mag ik jou wat vragen? Yo, weg bij jou! Smoken jou ook uit de nek? Ja, maar ik ken wel Fries. Wat een Friesplek. Fries,